Voor het programma In het Zinneke zijn we vandaag bij de voetbalclub in Berg. Want daar gaan we iemand verrassen die dit zeer zeker ook heeft verdiend. Goedenavond. Hallo. Verzin van in het programma In het Zinneke. Ik weet niet of je dat wel eens gezien hebt. Daar heb ik wel eens van gewerkt, maar gezien heb ik eigenlijk nog niks. Nee. Dat programma hield in, we gunnen immers toe eigenlijk wat je het goed zegt voor een ander of wat het even nuttig heeft. Ja, en ik heb gewerkt, het hier heel veel voor de voetbalclub in Berg doet. Dat nu allemaal. Ja, dat vonden ze hier bij de voetbalclub van wel, ja. Het is al zo dik gebeurd. Hè. Ik vind dat eigenlijk niet nodig. Nou, bij de voetbalclub vonden ze het wel nodig, vandaar dat verhiezen. Dus ik vind dat natuurlijk schitterend. Maar. Ik ga niet die bloemen overgeven, dan ziet het altijd al heel vrolijk uit. Want je doet heel veel voor de voetbalclub. Ja. Dat is een overleden vrouw. Ja, ik dacht er zijn ook even erbij gekomen. Ze vonden het ook chic dat je verrast wordt. Voor u vervallen nog natuurlijk een beetje aardig te met. Een beetje wel. Ja, want je doet heel veel voor de voetbalclub, hè? Dat klopt, hè? Ik doe het ook veel voor mezelf. Voor lekker bezig te blijven. Als het alleen voor de voetbalclub deed, scheelt het zo lang niet vol, denk ik. Nee. Maar want ik loop hier nu toch al ongeveer 74, bijna 80 jaar rond. Ja, joh. Leeffabriek ook, hè. Ja, voor lekker bezig te blijven. Ja. Want wat doet je hier allemaal? Wat doe ik hier allemaal? Wat doet je niet? Kan ik dat beter vragen? Nou, op het ogenblik is het niet meer zoveel. Dat is, je gaat de rotzooi opruimen en voor de tuiten zorgen, de afval wegdoen. Ja. Voor de jeugd maak ik nog lijntjes. Ja, en dan heb ze het ongeveer gehad. Thee maken voor het jaar. Je bent ook jeugdleider geweest, hè? Klopt toch? Hè? 30 jaar ongeveer. Ja. 30 jaar lang, ja. Samen met een goede kameraad. Ja, dat is ook een lang weg. Ja, dat besprongen. Ja, wordt je samen jeugdleider. Ja. 20 jaren. Ja, schitterend. Eigenlijk van het begin af aan, wie de jeugd begonnen is. In eerste instantie was Albert Oldsheim, de warmer gans alleen, maar daarover alleen een na-jeugd. Later wie de jeugd en allemaal bijkomen, ja, dat was Frans en ik en ben nog, Chef Sprong. Die vergeters, dit keer zijn ze met name geweest. En toen zijn we ook allemaal samen op een jeugdleiderscursus geweest. En dat was 1960. Toen waren we al jeugdleider. En wanneer ben ik goed gezegd in de 90er jaren. Terreinmeester geworden, of dat woord je eigenlijk Terreinmeester ben ik misschien al 50 jaar. Af en toe als het een gek worden, wat er van me overnomen, dat kost hij doen. Dat is onder andere Pierre Bakkers, dat wil ik wel, want dat was ook een clubman. En jeugdleider en terreinmeester en je hebt ook nog zelf gevoetbald. Ik was een van de schravenleren. En de goeie voetballer, dat was Frans van Oost, dat was een hele goeie. Een van de betere wat Verberg gehad hebben. Ik heb het geluk gehad, laat ik zo zeggen. De tijd dat ik gevoetbald heb ik in een elftal gestaan wat goed was. Wat heel goede voetballers. En daar heb ik geluk met gehad. Je bent 2 keer kampioen geworden. Ja, joh. Weet je nog welke jaren? In 58 en in 64. Ja, dat heb je toch maar mooi metgemaakt. Ik heb de schoonste jaren van Berg metgemaakt. Ja. En ik begreep van bestuur, dus ja, je zit geen bestuurslid, maar wel een onmisbare schakelie en een hele werker. Klopt dat? Ja, dat weet ik niet. Dat is slag je voor zichzelf zeggen, hè? Dat is me wel gezegd geworden. Nou, dan vind ik fijn dat ze zo erover denken. Ja. En je gaat voorlopig nog goed door? Zolang we ze bij een kunnen dragen, hè? Ja. Ik heb ontzettend veel geluk, ja.
gewoon dat je dat nog kan doen. Gezond blijven en door. Wat erachter komt. Ja, de dochter. En de zoon. Ja. Je hebt nog een zoon. Ja. Ja. Nou, Ja. mooi. Dan gaat ze door. Maar nu doet je nog. Hardy Duits, weet je wel, je hebt afgespeeld. Gaat ze door. Ik wens je nog vele gezonde jaren hier bij de voetbalclub. Dank je. En gaat ze Dank je. door. Dank je, Valkenberg, ja. Dit was weer een zinnetje en deze keer vanuit de voetbalkantine in Bergen ter Blijt. Maar kent u ook iemand die dit verdient of iemand die even een steuntje in de rug nodig heeft? Dit mag zeer zeker ook een jonger iemand zijn, iemand van 20, 30, 40, maar iemand die het even nodig heeft. Stuur dan een mailtje naar inhetzinneke@tvvalkenburg.tv en wellicht dat we de volgende keer deze persoon kunnen verrassen.